Eigenlijk is ons vakgebied mensen wat meer bewust maken van wat nou hun hobby is. Mm-hmm. En daar ook het als een hobby blijven benaderen. Ja, want dat is belangrijk. Ik denk, waar ik zo van schrik is hoeveel mensen nog steeds laag op energie en laag op enthousiasme in een beroep kunnen zitten. En dan verzuren in een soort stakingsgedreven malieveld, ingekakt. Ik denk van, en nou moet ik uitkijken dat we straks niet alle twitteraars en vloggers boos hebben op ons. Er zijn natuurlijk een hele hoop dingen die mis aan het gaan zijn. En je hebt niet overal invloed en macht op in je functioneren. Maar ik denk dat heel veel mensen zich vergissen in hoeverre ze in staat kunnen zijn hun eigen functionaliteit te blijven verbeteren, tunen en leuker maken voor zichzelf, klant, collega en anderen. En als je dat als een sport ziet, dan wordt het heel leuk. Ja joh, ja. Toch? Ja, en tenminste, ik weet niet hoe je dat ziet. Ik zie dat heel vaak mensen ook in het negatieve blijven hangen, want het lukt niet of ze helpen mij niet. In plaats van dat ze kunnen bedenken, hoe kan ik het zelf veranderen? Ja, ik heb dat geen niet. Ik snap dat niet. Nee, ik ook niet. Ik heb... Ja, maar voor de hebbers, dat allemaal boze luisteraars komen. Ja, jullie hebben makkelijk praten. En ik denk dat er geen enkel beroep is waar je niet je ei in kwijt kunt. Nee. Ja. Maar dan moet je dus wel dat ei eerst eventjes leggen voor jezelf. Wie ben ik, wat wil ik? Ja. Dan ga je tunen. Ja.